En daarom wacht je vluchtelingen bij de Waddenhal op wat commercieel. Het is wist dat ze hier vannacht net sliepen, maar wanneer ze voortkennen bleef lang onduidelijk. Burgemeester Sluiter was zo lang dat ze de beschikking haar over een bed. Er zijn nog wat kinderen, kleine kinderen ook, die eventjes moeten liggen, even willen uitrusten. Er zijn ook wat oudere mensen bij die ook willen liggen en uitrusten. Mensen willen een eigen veilige plek zo lang mogelijk hebben, waar hun bagage bij staat, dat het een oriëntatiepunt is in die enorme sporthal. En anders hadden we zeker een hele dag met al die mensen in één grote kale sporthal gezeten. Dat wilden wij niet. Dat besluit had ten gevolg dat het Rode Kruis overal tijdelijke bedden wijskwam had. Dat vertraagt voor u de logistieke operatie. Dus ik begreep dat er nou tijdelijk eerst veel bedjes op een nieuwe locatie komen. En dat wij pas beginnen kunnen uit te brengen. Als de meesten voortbinnen uit Haas en uit Heerenveen. En dat betekent dat wij in ieder geval een ontloeren letter binnen. Want dat betekent dat de bedden niet letter weer op de plakken binnen waar ze heen moeten. Bij het Rode Kruis is het hectisch. In het actiecentrum in Leeuwarden zitten 8 man, haast dag en nacht, om alles in goede banen te leiden. En Nobe is even op volle sterkte om overal vrijwilligers en voertuigen en alles klaar te zetten. Afspraken met transporteurs te maken en met de leveranciers van het Lindengoed. Om te zorgen dat alles op een goede tijd en op een goede plakken binnen. En wiel ze in Leeuwarden drok dwaande binnen, had burgemeester Sluiter in Haas de vluchtelingen tas prutsen. De meesten wien tegen dankbaar. Wat ik ook heel bijzonder vond is dat ze voor iedereen die in deze hulp een aandeel heeft gehad, dat ze één groot schilderij met z'n allen hadden gemaakt. Dat was wel bijzonder. We mochten nu het net binnen in de Waddenhal filmpje.